Yo kijkers, welkom terug bij deze nieuwe Rocket League video. Vandaag doe ik ranked 1v1 jongens. En ik heb goed nieuws en ik heb slecht nieuws. Laten we beginnen met het slechte nieuws. Nee, het goede nieuws. Ik heb een nieuwe controller gekocht. Dat is de PlayStation 5 controller. Slecht nieuws is, ik ben er nog niet aan gewend en ik vind het nog ontzettend lastig om er aan te wennen. Want hij houdt, ja, meteen niet. Het is gewoon heel anders dan de PlayStation 4 controller. We beginnen ook in de achter, we zitten heel raar op de muur vast. Ik weet het ook allemaal niet. In ieder geval jongens, welkom allemaal bij deze gloednieuwe video. Doe zeker een duimpje omhoog als je het leuk vindt. Abonneer op mijn kanaal als je het nog niet hebt gedaan. En dan gaan we gewoon wel proberen te winnen. Maar ik denk oprecht dat het even lastig gaat zijn. Want ja, het lukt mij gewoon niet om hem nog van je vast te houden en dat soort dingen. Het wil gewoon echt nog even niet lukken. Maar ik wil zeker mijn best doen. En ja, dit soort dingetjes dus. Ja, ik moet eraan wennen. Ik moet er gewoon echt aan wennen. En het is lastig om eraan te wennen als je alles verliest. Dat soort dingen. Die moet erin. Ah, ik ben de verkeerde kant op. Dat soort dingetjes. Oh, oh, oh. Nou ja, backflippen de verkeerde kant op kan natuurlijk niet. Dat was dus een frontflip of zo. Deze moet erin. Oké, let's go. Deze go, tenminste wel. 2-1. Ik ga zeker mijn best doen, jongens. Maar er is kans dat we meer gaan verliezen in deze video dan winnen. Dat zit er gewoon dik in. Maar ik ga zeker mijn best doen. Oké, ik ben al lang blij dat ik dit niet mis. Ik weet ook niet hoe die bal ging ofzo. Het leek alsof ik hem raakte hier. Maar schijnbaar niet. Oké, kick-off. Kick-off gaat nog het meest schoot van allemaal bij mij. Hey, what the fuck? Waarom hoorde ik hem niet? Wat deed je achter mij? Ik heb geen idee waarom hij hier achter mij zit. Wat een play van hem. Jezus. Die had ik gewoon echt even niet aan zien komen. Oké. Ik zeg nice van en hij zegt sorry. Nou, dat is ook een leuk antwoord. Ga gewoon direct. Nee, ik kan niet gaan. Hij mist gewoon. Oké, we pakken gewoon patch. Booster hebben we genoeg. Die gaat naar midden. Hij blijft bij de bal. In één keer de backboard. Wat het een moeilijke save, tenzij hij slim doet. Oeh. Die wel een gelukssaveje daar. We gaan hier wel voor een mooie goal. Hij heeft een lucky 50 weer. Hij gaat voor elke boost, ook voor elke pet. Dan maar demoen. Oké, we gaan wel voor een mooie goal. Al ben ik het nog niet aangeleerd. Oh jongens. Met de nieuwe controller. Geen idee hoe ik dit even pool, maar we doen het. Oh jongens, wat heerlijk. Wat een heerlijke bestie. Wow jongens. Wat een lege goal. Oké, daar ben ik dus... Kijk, hier heb ik gewoon alweer veel meer vertrouwen in vandaag. Dat we dat gewoon even poelen met een nieuwe controle. Kunnen we dan ook al flicks mee? Goede 50 van hem. Jammer dat we hem niet goed kunnen bumpen hier. Nee, flikken gaat lastig zijn. Oh, ik moet te snel terug. Ik moet patch hebben. Oh, niet meer. Oh, wat een lucky. Hiervoor terug zijn wat lastig. Nee, dat lukt niet. Lelijk. Lelijke tegenkomen. Een lucky bump kregen we weer, ja. Ik kan hem een beetje. Dat is waarom. Hij kon mij beaten, maar omdat hij mij kon beaten, dacht hij van hij gaat toch niet. En dat is gewoon de manier. Oké. Misschien kunnen we hier wel een goal uithalen, ja. Oh, zeg nooit misschien jongens, want je krijgt een tegengoal. Wat een lucky dit pauperitis he. Wat lelijk.
staan ontzettend lelijk achter. Waarom gaat hij? Let's go, beat man. Zo, echt. Ik denk wel dat wij alsnog een stuk beter zijn dan deze tegenstander. Dus het moet gewoon. Dit moeten we gewoon kunnen winnen. Nee, ja, dat zijn van die momentjes. En ik kan ook niet wave dashen. Dat is zo'n momentje, jongens. Ja, hou op met je 50. Het is zo lelijke goals wat hij krijgt. Hij heeft echt wel geen mooie goal of een goal met een beetje skill gemaakt en zo. Alleen maar fucking kut goals, gewoon letterlijk. Hier jongen, lekker bump op je mel. Echt waar jongen, deze fijn verdient het niet. Hij verdient het gewoon niet, we verdienen dit. We hebben al gekke goals genoeg gemaakt. Nu al. En ons eerste potje met... ons eerste potje ranked met de nieuwe controller. Die gaat omhoog. Die gaat niet omhoog. Waarom gaat hij? Ik snap echt niet waarom die gaat. Maar ja, we hebben wel nog wel. Hij gaat hier ook voor, denk ik. Ja, hij gaat ook nog echt, maar ik hoor hem niet. Ik hoor hem gewoon niet aankomen en hij biedt mij ook nog gewoon. Hoe dan, jongen? Ongekend. Is dit geen Middle East player of zo? Dit is ook een tegengoal. Lelijk. Oh, lelijk. Wat ontzettend lelijk. Ja, leuk, gezellig. Ongelooflijk dit jongens, echt waar. Wat lelijk, wat lelijk. Oh, wat is het lelijk van hoe deze jongen speelt. Beter jongen, wegwezen, wij gaan eens winnen. We verdienen het om deze te winnen. We zijn veel beter, jongens. Kijk wat voor fouten deze guy wel niet allemaal maakt. Toch niet gek gewoon, ja. Let's go, waarom ben je zo traag? Jezus, waarom is die man zo traag hier? Hoeveel tijd wil je hebben dan? Luckiest. Hij zegt dat ik het meest geluk heb. Ach, hou op. Ah. Oh, hij zegt dat wij geluk hebben. Ach, hou op. That was planned. Waarom kregen wij die boost bij daar niet? Ah, als dit gebeurt, jongens, echt. Jongens, we gaan door naar het tweede potje. Oké, jongens, hij is aangekomen bij onze tweede game. Ja, die eerste. Wil ik daar worden kwijt? Nee. Ik vind dat we een verdiend verloren hebben. Misschien is dat niet zo. Maar ja, we gaan gewoon onze tweede wel proberen. En ondertussen winnen we iets meer aan de controller ook. Dus ik hoop dat we ook nog gewoon goed kunnen eindigen. Dus ik zou echt dik tevreden zijn, jongens, als wij met meer wins dan losers kunnen eindigen in deze video. Maar ik weet niet of dat even 1, 2, 3 gaat. Als dit... Oh, ah, joh, ik had bijna op de paal geflikt nog. Al dat we nu 2-0 voor staan, zijn we goed op weg al. Dat we tenminste eentje gaan winnen. Al heeft hij wel goede kick-offs. Hij gaat toch in één keer schieten. En neemt hij mee. Ik heb geen goede recovery en hij mist. Hij gaat sowieso mijn boost pakken.
Maakt niet uit. Want wij gaan gewoon. Nul patch. MS2, Alpha Disc Boost. Ik weet echt niet wat hij allemaal aan het doen is. Helaas dat dat mis is, dat is heel erg jammer. Over hem heen. We kunnen hem niet beaten. Bump. We bumpen hem, wij gaan te koop. Ja, geen woorden voor. Het is gewoon weer pech hebben dit. Terwijl het eigenlijk onze goal had moeten zijn. Dit is gewoon weer pech. Ja. Helaas. Nou, doe je ding eens even. Inschattingsvermogen van een aardappel heb ik, jongen. Wajo. Ik dacht, hij gaat gewoon echt een keer de muur op. Ik denk, er gaat een keer een tegenstander zijn die een mooie goal gaat maken. Maar nee, je hebt dik de aardappel er nog bij zitten, jongens. Jongen, wat kan ik niet flikken met deze. We gaan gewoon weer een tegenkool krijgen daardoor. Oh jongens, ik word echt moe. Ik word echt moe dat ik zo slecht hier nog mee ben. Ik kan er gewoon echt niks aan doen, jongens. Ik doe oprecht mijn best, maar het wil gewoon niet lukken nog. Dus ja, ik zou niet weten hoe ik het anders moet doen. Zo. Moet ik het dan zo doen als ik niks anders kan met de bal? Ja, het is lastig. Ik vind het nog lastig. Ik moet echt wennen. Het gaat wel even duren, denk ik. Challenge weer direct is de Middle East. Nee. Hij gaat weer direct. Hij paast ons gewoon. Ja, open net. Ja, de ene guy die gaat helemaal niet voor de bal. En de andere die denkt hij is Max Verstappen of zo. Die gaat de race naar elke bal toe. Zonder verstand. Ik pak middenboost maar. Oh, hij pakt hem niet. De dubbeljumpen niet eens. Ik kan niet eens normaal dubbeljumpen, man. Ik kan gewoon niet eens normaal dubbeljumpen met dat ding. Ik snap ook echt niet dat die knoppen niet weer op zo'n soort laagje zitten. Van die controller. Ze zitten gewoon helemaal plat op de controller. Niks geen verhoging keer. Waar al die knoppen gelijk op staan, zeg maar. En ik kan nu zeggen dat ik het na vind, waar ik er niet aan gewend ben natuurlijk. Misschien als ik het even gewend heb, vind ik het heel chill. Dus je snapt wat ik bedoel. Maar, ja, nu moet ik echt nog even aan wennen. We staan wel voor. Ik hoop echt dat we de 1 kunnen winnen vandaag. Dan ben ik gewoon tevreden. Als we 1 game kunnen winnen. Ik weet niet hoe hij eerder kan zijn als mij. Ik geef weer een gratis goal. Let's go. De fake zijn ze wel goed. Dat is tenminste een punt dat goed is. Maar ja, als we dat dan niet eens mee konden, dat zal wel heel raar zijn. Nakt onze boost. We gaan wel gewoon, want we kunnen gaan en geeft de tijd. En nu moeten we terug. Ja, ik zet mezelf weer in een veel te moeilijke positie. Maar ik had ook nul boost, ik kon oprecht niks doen hier. Ja, dan kan je wel voor die bal gaan, maar dat was een nutteloze missie. Hou op, man. Echt waar. Ik word echt zo ontzettend moe van hoe ik er tegen mij gespeeld had op het moment. Hij is niet eens goed, jongens. Ja, dan kan hij ook nog beat ook natuurlijk. Ik heb echt geen boost. Dit gaat weer zo'n moment zijn. Dit is onze goal. We missen een open net. Ja!
Jongens, ik was zo zagrijnig op het moment. Echt niet normaal. Oh, joh. We staan gewoon nog steeds voor, jongen. Sloeg ook even op mijn tafel. Ik dacht, ik kreeg toch gewoon tegen goal daar. Tafel bijna door midden in, jongens. Met die Hulk smash die ik deed. Tijd hekken, jongens. Gewoon tijd hekken. Niet zo. Gemist. Let's go. We hebben er één gewonnen. Let's go. En dan we waren echt niet beter. We gaan direct door naar de derde game. Oké, jongens, zij zijn aangekomen bij onze derde game. Ik ben al tevreden. Als deze vent, jongens, bijna 50 en dan maar onder ons. Dus op zich, qua niveauverschil, zouden we gewoon moeten kunnen winnen. Nu nog kijken of we dat ook. Oké, we staan 1-0 achter. We hebben hem gepaast. Dat is heerlijk, jongens. Wanneer je een slecht schot hebt, iemand gewoon lekker pasen en hem een assistje geven. Gewoon omdat we aardig zijn. We zijn gewoon lekker aardig, jongens. We geven hem die eerste goal. Gratis, we pasen hem ook even. Gewoon te zo lief zijn. Kom mee. Gaan we bumpen. Let's go. Hij bleef hier helemaal in het midden rijden. Sick. Oké. I need to change podcast. Hij vraagt even een seconde. Nee, deze guy. Hij gaat midden in zijn potje, wil hij even dat ding veranderen. Jezus, wat een guy. Ook gewoon die even na het potje of zo. Als hij tegen iemand anders was gekomen of zo, had hij sowieso gescoord. Nee, niet zo. Oh mijn god, jongens. Hij staat te lang stil en hij is lost connection. Oké, laten we onze derde game lekker opnieuw doen. Oké, jongens, wij aangekomen bij onze derde / vierde game. Kijk, ik zeg wel, laten we onze derde opnieuw doen. Ik had hem sowieso in de video gelaten, daar niet van. Maar hey, we hebben er nu gewoon 2 gewonnen en 1 verloren. Dus ik ben echt tevreden. Dat was gewoon even, dat moment werd ons echt even gewoon gegund. Ja, we zijn even gegund. En dan niet zo'n klein beetje ook, want we hebben gewoon een... We zijn hier alweer misgegund. En zwaar ook. Nee, hier zijn we ook mensen gegund. Ik zou uitvluchten. Of tenminste, dat was mijn bedoeling. Oké, dit doet hij mooi. Lelijk. Dat was een lelijk goal geweest, moet ik altijd zo zeggen. Pak maar mooi middenwoers, we zijn hem niet nodig. Oké, flik, we hebben wel die woers. Dan gaan we ons niet bumpen. Hier gaan we hem wel bumpen. Hier gaan we hem faken. Ik kon gewoon scoren. Ik wou hem zo graag faken, jongens. Ik wou echt even enkels breken hier. Maar dat is niet gelukt, want hij trapte er niet in. We staan wel 1-0 voor. En waarschijnlijk nu alweer 1-1. Ja, leuk. Oh, kick-off, jongens. Ik heb er zo'n hekel aan. Als hij nu nog een soort van kick-off goal gaat maken, joh. Dat hij gewoon, dat we die bump op hem hebben, dat hij gewoon niet gedemmeld was. We zaten zo wel op speed. Hij pakt wint elke 50, jongens. Wat is dit nou, jongen?
Waarom gaat hij? Hier is het gebed hier. Hebben we nou een goal oprecht? Jezus. Zijn wave dash ging fout volgens mij. Ik weet het ook niet. Ik kon het niet goed zien. We hebben een goal. Ik dacht echt dat hij ging scoren, maar hij mist hem. Hier kan hij wel voor terug zijn. Maar wij pakken zijn boost. Slechte flik, we gaan hem bumpen. Lukt niet. Oké, we moeten terug. Pak ook even snel boost. Ah, zo lelijk! Oh. Pauper veel geluk, jongen. Echt waar, hij mist gewoon volledig. Ja, toch. Hij mist gewoon echt zo hard. En dan scoort hij nog. Ja. We gaan scoren hier. Let's go. Goeie goal weer. Let's go. Oké, ik ben al lang blij dat we weer een goaltje voor staan. Dat maakt het dan iets minder spannend. Al moeten we nu wel deze kick-off nog goed hebben. Dit is prima. We nemen die bal gewoon mee. Kan hij niet scoren. Goed. Dat was dat. Daar ging onze voorsprong. Hier hebben we weer een voorsprong. Ik wist dat hij ging challengen, omdat hij dat al die tijd doet. Als we nu even niet de kick-off verliezen, zou zo fijn zijn. We verliezen hem wel. Maar we hebben boost en we hebben bal. Hele goed. Hij gaat gewoon onder ons rijden, joh. Wat een guy. Ah, au. Niks aan de hand. Goed. Ah, waarom is dat niet een goal? Kijk. Wat een heerlijke bump, jongens. Oh, wat is dit lelijk spel, jongen. Echt waar. Ik begreep echt helemaal niks van dit potje. We spelen alleen maar vage dingen. Maar als we deze gewoon weer winnen, zou ik echt heel tevreden mee zijn. Al hebben we op vage manieren gewoon gewonnen. Hier kunnen we gaan. Die hebben we niet choken. Let's go. Oh jongens, we spelen zo ontzettend voorzichtig gewoon eigenlijk. Ja, en het gaat gewoon, dingen gaan nog fout, maar dat maakt niet uit. We gaan direct. Oké, tenminste over hem heen. Hier is een mes. Nemen we die bal gewoon weer lekker mee. Hier biedt hem ook na. Nemen we die bal weer mee terug. Ja, we zijn zoveel tijd aan het rekken. We gaan dit gewoon weer nemen. Dus. We zijn ons... Doet hij niet. Let's go. Ja, we zijn zoveel tijd aan het rekken, jongens. Dat is echt niet normaal. Let's go. Ja, we hebben hem gewoon gewonnen. We hebben hem gewoon gewonnen. Ik ben tevreden, jongens. Hebben we gewoon 3 potjes gewonnen. Eentje gewoon... Die heeft wel even zijn podcast veranderen. Die tweede hadden we op zich wel verdiend. Na die eerste, vind ik. Ja, jongens. Ik ben echt...
Ik ga er ook niet nog één doen, want straks verliezen we hem. Ik ga er niet nog één doen. We hebben er gewoon 3 gewonnen nu. Ik ben tevreden. Wat doet dat met onze rank? Gaan we misschien wel naar de divisie 3? Nee, dat nog niet. Jongens, ik wil jullie wel bedanken voor het kijken naar deze Rocket League video. Doe zeker nog een blauw duimpje omhoog als je... Doe zeker... Jongens... Dit heb ik niet vaak. Dit gebeurt af en toe. Doe zeker een blauw duimpje omhoog als je het leuk vond. Vergeet niet te abonneren als je het nog niet hebt gedaan. En ik zie je terug.